Wir sind in een ganz besondere tijd hier bij Lebenswasser Kerk. Wenn wir sind nach 5 Jahren ans 15 Jahresfest te vieren, van wat Lebenswasser moet aanvangen doen. Maar de fast is nog niet durch en ik wil die aanloon ruit te komen. September den 29. en September den 30. klok 7 uur hier op Lebenswasserhof waar we een concert hebben van David Tuifs. En jeder is aangeloot ruit te komen. Ik wil bloß in motorspringen, brengt je een stoller met, wenn er wat hier bieden op ons hof zijn. En er wordt 50 Peso de persoon kosten. En aan oktober den 2. nu ons zondagsmorgens Gottesdienst, waar we hier Kinderdag celebreren. En du bist ook aangeloot ruit te komen voor dat. Hier wordt middag en zon zijn. Hier worden games en activiteiten zijn voor je Kinder. Hier is een kornmees en waagderg in een kornstap, wat we hebben gemerkt, wo die kostproben die derg te vingen. En dan ook nog klok 5 uur, on zondag wordt hier nog een concert zijn van David Tuifs en Lebenswasser aanbieding. So wenn die in deze kookdem ook jeent baas, nu September den 29. 30. en oktober den 2. dan wil ik die aanloon rüte komen en we alle top des 15 Jahresfest vieren. Wenn wir an das 15 Jahresfest vieren denken, dan denk ik aan wat David zei in Psalm 145. En hij zegt es dit. Ik wil over die hartelijk schöne pracht en over die wunderwoorden nu denken. Die worden alle die kracht en die wunderwoorden reden. En ik wil vertellen wat die God het gedaan has. Die zullen ervoor zorgen dat het niemals vergeten wordt wo God du bist. En met vrede zingen van wo je reich du bist. En zo dat is wat we hier doen. Met deze vast celebreren. We doen nu denken aan de scheenheid van God. Wo wirklich God ons heeft gezegend over deze laatste 15 jaar. En we hebben God hier en we zingen Leute van prijs nu aan, wegen de zenuwen wat hij ons heeft gegeven over deze laatste 15 jaar. En ik wil die door het motor springen en die in een leven. Door 3 dagen nu de tien wo God die heeft der zware tien gebracht. En waar we God loven en prijzen, waar we niemals de goede dingen vergeten wat God in ons leven gedaan heeft. Waar we God dankbaar zijn voor de zenuwen wat hij ons heeft gegeven. En waar we alle top God zijn schönheid celebreren. Wenn du das Video hast, gleich will, like abdragen auf Facebook, subscribe abdragen auf YouTube. Check das Video rum in de Freunde und Familie und wir sehen uns nächste Woche.